Mijn grote hobby is konijnhop. Het is een nieuwe activiteit die we van kleindierliefhebberij willen doorbrengen, ook in Nederland. En konijnhop is oorspronkelijk in 1970 ontstaan in Zweden. Waar Zweedse fokkers dachten van we willen onze konijnen meer bieden dan alleen het leven in het hok. En het is nu uitgebreid tot een actieve wedstrijdsport. Alleen Nederland doet er nog niet zoveel aan, maar daar gaan we nu mee beginnen. Gaan we springen? Ja? Nou, kom. Hop, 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 hop. Nee. Hop, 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 hop. Kom maar. Hop, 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 hop. En hop. Hop. En hop. Even plassen. Moet ook zijn. En hop. Sketje hier weg. Goed zo. Het is gewoon leuk. Ook als je ergens naartoe gaat en dan komen mensen en kijken. En ze beginnen echt na een tijdje gewoon een glimlach te krijgen. En je krijgt het gewoon niet weer weg. Dus het is gewoon leuk. Maar zou een konijn het ook leuk vinden, eigenlijk? Weet je dat? Nou, ik ga ervan uit, want je kunt geen konijn dwingen. Dus je zegt het wel, die ene die dus wat rustiger is, dan blijft hij gewoon zitten eten als hij geen zin heeft. En een andere die vliegt er zo overheen. Maar je bent er hier wel echt wat fanatiek mee, hè? Ja, super fanatiek. Dus ik ga er echt voor dat wij dat je officieel als een nieuwe sport doorzetten. Ja, hè? Ja. Het WK konijnenhap. Nou, in Leipzig in december 2012 was de Europese kampioenschap. Alleen dus Nederland deed nog niet mee, omdat nog niemand daarvan wist. Wat zijn we ook een dom landje, niet? Nou, daar zeg ik niks toe. Nee, Dus, het is geen dom land als je iets niet weet. Dus, wat is nou jouw droom mijn droom? voor de konijnenhap sport? Nou, gewoon om het bij elke show ook mee te plaatsen. Echt als wedstrijdsport. Want dat maakt gewoon de kleindiersport weer veel attractiever, ook voor bezoekers. Kom. Hop. Goed zo. En over de finish, kom. Goed zo. Nou, ik kan van de morgen bij doen. En dan eerst normaal een stukje eten natuurlijk. En dan doe ik met Donald. Dat ik zei mijn vriendin van... ik zit er ook net in het schimmeitje en we eten en drinken. Ja. En dan kom ik er om mijn hoek en ik schrik me het lader van wat. Dan ligt al mijn Donald daar. En we zijn al hier in de nagen bij de beten. Dus, en daar had een mat erin wat. Dat kan hadden doors. Die had al ideeën maken, omdat bij mijn anderen, die hoorden het, die erop alle daar. Ja, het is geschied en veranderen kun je het niet. Wel, het bladen. Maar slim, geduld is een schone zaakje. Maar ook aan mijn vanmorgen bij jou. Nou, heel triest. Hier zijn er maar 7 gekomen. Nou, maar ze zeggen... nou, ik zeg, hoe kan dat nog? Ja, ik kan er nooit van Maarten Jedbert verwerken, die maakt het en weet ik wat. Maar dan ben je er al. Ik kan wel janken, maar... Oh, zo. Dat doe maar, past maar. Dat is nog eens in lust in zijn leven. En dan komt en dan is alles dier. Dat is immers verschrikkelijk. Nou, dat ging niet mooi doken al hier. Ik hoor net op dat ding, hè? Dat is al gebeurd, dat is op toilet. Helaas. Slaag het net meer. Helaas. Ja, ik laat jou wel, ja. Dat is dan jouw vriendin? Ja, Hoe zit dat? ja, dat is mijn vriendin, die komt hier dan. En we hadden bij mij en ik bij haar.
Hoe is dat gaan? Maar zitten we hier nu over doden te praten over de verkering? Ze krijgen wel, maar gaat nou over de verkering. Nee, we kennen maar ik kom mijn heel leven ken ik haar wel. Maar mijn vrouw is een jongeneer, wij. En altijd de Linux dat valt ik al. Dat ga ik als kost maar dat valt ook met mij in het leven. En dan kijk toch Zwan, die hadden vooral heel bediend verlend. Ik mij een kanker, zeg maar zeggen. Nou, die 2 jonge baden, nou, dat zou hij dan kennen, het bereidje. Ik ga eigenlijk wel bedoeld in te wachten dat het leven er Engels volle met ongenaaien ha. Maar daar mag je dan ook wel een beetje omheen groeien. Dus, dan ben ik ook aan die blauwe al heel lang alleen, maar dat ken ik niet. Ja, het leven is altijd net gemakkelijk. Als de zin mooi schijnt en alles gaat ruilend zeild wordt, is er niks aan de hand. Maar er kan allemaal wat gebeuren. Ik vind het ook redelijk begrijpelijk, hè? Dus, maar Dat zijn minder dingen. Dat zijn minder dingen. Dit is jou het heel belangrijk. Ja, nou, ik vind het Ja. Net, ja. Ja. En je bent mooi together wat verkering, hè? We hebben verkering, ja. Ja, nou, dat hoort er net op. Ja, dat had het raak je heel op, maar je vreet me hoor. Is dat mooi? Die had wat doen, maar Ja. Hoe goed dat zo? ja, hoe Ja. goed dat zo? Dat zeg ik die zeggen. Hier wie je west en 65-plussers bus in het cirkel, die kreeg blom. En hier waren 69 hier, wie er gaan. En toen kreeg je de blom en het was mijn beurt om ze erin te brengen. We konden elkaar al 50 jaar, maar net s'avonds zelf. Nou, en van het een kwam het ander. En we zijn zeer gelukkig. Hè? Ja. En Noor, die had er moeite met de verkering, maar wie net. Dus die wil haar dat we trouwen, hè? Maar dat hoeft voor dus. Ja, het mooiste, ik aan mijn eigen hoes naar worden past. Dus een daaldersplakje. Hoor ik dat wel, ja? Maar ze hadden maar toch knappels leiden, hè? Om te vrijen, hè? En ik ga een kunstknappel. Ik kan dat voor knappel leiden. Wat doen we toe gaan? Hoeft er dus net. Jongen, jongen.